Wie is je favoriete internationale schrijver? En wie is je favoriete Surinaamse schrijver? Stel je die vraag aan mij. Ja. Mooi! Nou, En je moet eentje kiezen, hè? Je Ja, mag wel er toe, is ik denk top 3, zoveel. maar we moeten wel... Nee, dus, kijk, wat ik internationaal, op school kregen we ook veel minder internationale schrijvers te lezen, maar de ene die ik echt met veel fanfare heb gelezen was Jan Wolters en vele van de schriften zijn ook daarop geïnspireerd, zeggen sommigen. Ja, maar oké. Dat was een aparte schrijver. Ja, hoor. nee, het was totdat een van zijn boeken werd verfilmd en toen was het helemaal los, brak het los met Was dat Turks fruit? Of? ja, Ja. maar die anderen waren juist beter, de Turks fruit was meer een lyrisch. Maar goed, internationale schrijver moet ik eerlijk zeggen, ik heb geen zware favoriete figuren als Marquez en zo, ik vind het allemaal even goed. Maar Harold Robbins is toch ergens op een of andere manier blijven hangen. Vooral omdat een paar van die boeken van hem ook verfilmd zijn, vooral de Adventures, waar een jongeman dus een revolutie meemaakt en op het laatst helemaal. Nou, dus, dat heb ik wel met genoegen gelezen, ja. Ja, die hele reeks. Oké. Ja, dus het was... En lokaal? Ja, lokaal heb ik dus eigenlijk, vind ik allemaal goed, maar ja, het boek van Benny Oof, Avonden aan de rivier, als ik me niet vergis, ja, over de leeggang van een plantage aan de Suriname rivier, Berg en Dal was het. Hè. Het blijft zo'n dun, klein, smal, plat boekje, maar schitterend, jongen, juweel. Ja? Oké. Maar het is, de hedendaagse generatie kent dit soort juweeltjes van ons niet. Maar misschien moeten we daar toch wel wat Nou, aan gaan doen. Ja, daar ben ik zeer zeker van plan Ja. te doen. Misschien Want is het de aanzet ook, weet je. En er zijn nog meer van die juweeltjes die we hebben, maar ja, wat zeg jij? Het is een confrontatie. Het is wel een confrontatie, omdat ik heel anders naar boeken keek. Ja, Ik heb eigenlijk mijn middelbare school, het eindexamen ook gewoon voor Nederlands en Engels, moesten we ook boeken lezen. Heb ik grotendeels met samenvattingen ja, gemaakt. ja, dat is geen Ehm, dat is duidelijk. En ik hou nog even geheime internationale schrijver wie dat is, kom ik in 30 seconden op. Ik denk dat ik het meest geniet nu van Malcolm Gladwell. Oké. Ik denk dat zijn stijl, de manier hoe hij onderzoek doet en onderbouwing geeft aan hoe hij denkt over de wereld en hoe de wereld in elkaar zit, spreekt me heel erg aan. Ik denk als ik een top 10 zou maken, dat zeker 2 of 3 boeken van hem daarin zouden zitten. Maar ik ben gaan schrijven gehouden door Paulo Coelho. Goeie. Malcolm Gladwell is toch iets meer Ja, praktischer. dat is niet, En Paulo Coelho heeft echt, er zijn dingen in mijn leven gebeurd die Ja. zijn omschreven in boeken van hem. herkenning. En daar hecht ik heel veel waarde aan. Mevrouw heeft dat veel minder, ze vindt dat vrij zweverig, maar het is iets Zuid-Amerikaans toch stiekem. Dat zie je aan. En ik heb heel veel liefde voor het lezen heb ik gekregen van Ja. Paulo Coelho, nadat ik van de middelbare school af was. Oh, juist. Want tijdens de middelbare school, ik hield niet van lezen, ik vond het totaal niets. En Paulo Coelho is degene die voor mij ervoor heeft gezorgd dat ik van Dat je lezen ben bent. gehouden. En als ik dan vertaal naar Suriname, kijk, ik ben natuurlijk fan van u persoonlijk. U bent wel een icoon als het gaat om schrijven, maar ook gewoon uw columns. Zijn dat iets zijn wat voor meer mij wel een aangename schrijfstijl is. We hebben, op Facebook hebben wij een variant daarvan, is het dikke Shaka Zulu. En hij heeft een heel erg aangename schrijfstijl, wat ons meeneemt in zijn beleving. Heel erg veel beeldspraak ook, heel erg leuk. Indra Hu ben ik heel erg goed mee, omdat ik gewoon hou ervan wat zij voor de kinderboekenindustrie in Suriname vooral aan het doen is. En als je dan toch gaat naar gedichten, Dobro is toch wel een persoonlijke favoriet. Maar als ik kijk naar communicatie en wat is het Surinaams werk wat mij het meest heeft aangesproken, die het meest over Suriname heeft verteld aan mij, dan ga ik naar een kunstenaar, naar Ron Flu. Ron Flu heeft mijn favoriete schilderij en er is nog een heel verhaal erover, want ik me niet vergis zijn er twee versies van dat schilderij, is The Selling of the Rainforest. The Selling of the Rainforest is een Surinaams, ik zoek echt naar een foto daarvan. Het is een Surinaams schilderij waarin op de achtergrond je ons bos ziet, onze prachtige 93% bos. En op de voorgrond zie je een paar mannen die dat bos aan het verkopen zijn. En dat is een heel typerend beeld. Het is iets wat ons heel erg kwelt, de positie waarin we nu zijn. Ja, We hebben een ja. gigantische rijkdom Ja. aan natuurlijke hulpbronnen. Maar Lupo zegt- Maar wat krijgen we er echt daadwerkelijk Ja. voor terug?
Dus dat is me echt, als we praten over communicatie Communicatie, dat en zo. Suriname, wat vertegenwoordigt Suriname voor jou? En natuurlijk is Ron Vlies sowieso een van mijn favoriete kunstenaars. Maar dat is me echt bijgebleven. Ja, je zegt, ja. Ja. Inderdaad, The Silence of the Rainforest. Ja. This is another Supreme production. Supreme TV. To entertain, to inform, to inspire.